Groot. Verdrinken niet alleen bier vandaag, vereten het ook. Een huisgebakken bierbrood met knolselderij van de barbecue. Daar zit nog van alles bij. Als je dadelijk zegt van, vervingen dat lekker? Dan zit voor ook na de livestream, zit voor het menu online, kent je het eventueel, als je echt aspiraties hebt daarvoor, kent je het toestaan maken. Ik zie in Denise alles kijken, dus denk zo'n... Hans gaat er ook doen. Ik vind het eigenlijk allemaal goed. Maar we gaan in de tussentijd gewoon voor ons tweede artiest gaan voor de podium ophalen. Ik weet niet, gewoon even achter me kijken. Zijn ze zoiets, Remco? Ja, ik denk het wel. Denk wel. Mooi, fantastisch en daverend. Een gigantisch applaus voor de RBR's Big Band Sensations All-Star Sound. Of zo gaat. Of zo gaat. Juist, hij begint al snotsend kumper op. Ongelooflijk, hé. Goedemiddag samen. De legendary All-Star RBR Big Band. Wie lastig is het nou eigenlijk? Ik heb gewoon de 5-jarige MAVO. Hé, wat ziet er gezellig goed hier, man. Wat leuk. Is een beetje Ibiza weer ook, een flinke range. Kent zo gezamenlijk weer naar later, dat is makkelijk. Even, we moeten even 2 nummers voor de camera doen en dan komen we terug. Goed. Dus amuseer je even zelf, we zitten zo druk. Hoe moet hij dan doorheen toeten? Ja? Oh, ik ben met de microfoon vergeten. Helemaal in de auto. De wind zit ook in de microfoon geweest. Hé, hoe moet ik dat doen door de microfoon zingen dan? Ja, of zet ze op de neven. Natuurlijk maakt ze er wel wat van, Bart. Oh, kut. Hoofdwerk, hè. Oei. Kunnen we hier een beetje richtmicrofoons maken? Zo? Richtige microfoons kunnen we maken, ja. Zeker. Ja, dat doet dat een beetje doorheen. Zeker. Maak er maar het van. Dat vind ik goed. Nou, dat gaan we maar. Hey, wacht. Dat is nog niet klaar. Ja, hoe is de camera? Oh, daar zijn de mensen. Oh. Wie wil u kijken eigenlijk? Zo. 1, 2, 1, 2, 3. Oh, and I feel good. Like a little devil. I feel pretty good. Like a little devil. So good. So good. I got you. Oh, and I feel nice. Like a little devil. I feel pretty nice. Like a little devil. So nice, I got you. When I hold you in my arms, I love you no wrong. When I hold you in my arms, I love you no wrong, and I feel pretty good. Like a good devil. I feel pretty good. Like a good devil. So good, so good. I got you.
Oh ja, te gek. Nee, golf dan ga niet te plassen. We doen even een rustig liedje. Ja, we dan ook gaan goed versterken en zo. En Roger Hane, daar zit hij op de kagon. Die is net terug van vakantie, dan kan hij even rustig erin komen. Ja, we zitten geen goed, hè. Meteen vol erop, hè. Vol erop. Mooi mensen, hè. Dan. Hey, kan ze mij ook hier op de monitor zetten of niet? Lekker. Ja, dames en heren, dat is toch een bijzondere tijd, hè, dat we dit allemaal moeten doen, zo op 1,5 meter. Ik zie dat hier echt al heel goed aan houdt. Maar het is toch wel erg leuk en dat eigenlijk zo gaat georganiseerd werd wie dit vandaag. En dat eigenlijk ook nog terug is en een beetje wind. En gaat de eten, en gaat muziek, en gaat Luc die sigaar op de germs. En dan denk ik, what a wonderful world. Dat gewoon. Wat wordt dat? Speciaal voor Buff en de mannen. I see trees of green. Wat? Ja. Ik hoor het niet. Oh, sorry. Dan doe ik meer naar dik toespelen. Ja. Dat is live allemaal op televisie. Oh, I see trees of green. Red roses too. Oh, ik hoor het pas. I see them bloom for me and you. And I think to myself, what a wonderful world. I see skies of blue. Red roses too. Yeah, that kid. The bright blessed day, dark secret night. Oh, and I think to myself, wat is de wind, denk ik. Jullie kunnen doorgaan hier. En dit is iets van het zoeken. Oh, the colors of the rainbow, so pretty in the sky. Also on them faces of people going by, I see friends shaking hands, say, how do you do? They really say, zing eens met, I love, oh ja, I see babies cry, I watch them grow, they learn much more than I'll ever know. And I think to myself, what a wonderful world. And I think to myself, what a wonderful world. Hoe de ganse nummer een verkeerde toonsoek gezongen. Nou, we komen gelukkig naar u, dames en heren. Dank u. Die loopt er net ook. Hé, wie kent dat nog? Ik hoor echt niet wat ze spelen. Ja, ik speel het ook niet. Huh? Echt? Ja, kom.
back. Kom bewegen, doe je dansie. Kom bewegen, doe je dansie. Kom bewegen, doe je dansie. Kom bewegen. Serrano. Ik doe een hele domme dansie. Met mijn jongens op vakantie. Ben aan het dansen met de mami. Wine voor je papi. Ik doe een hele domme dansie. Met mijn jongens op vakantie. Ben aan het dansen met de mami. Wine voor je papi. Voel je vrij, kom een beetje op me dansen. Is een vibe, we gaan lekker op die dansen. Wil je drinken van mijn Henny, word je kasten. Ik ben single in die Libi, dus ik was er. Kom again, zet het hier, even winen. Nog een keer, bak it op, Perry wine dat. Doe mijn ding, dus ik ben aan het viben. Hier is lid, neem er mee naar de zijkant. Kom bewegen, doe je dansie. Kom bewegen, doe je dansie. Kom bewegen, kom bewegen. Ik doe een hele domme dansie. Met mijn jongens op vakantie. Ben aan het dansen met de mami. Wine voor je papi. Ik doe een hele domme dansie. Met mijn jongens op vakantie. Ben aan het dansen met de mami. Wine voor je papi. Er is geen gelijkenis met jou. Jij staat stil en staat te kijken naar de trap. Ik heb 2 of 3 modellen naar gescout. Echte mannen die het pakken naar een fout. Hard to get, nou dat zijn alleen maar woorden. Want show your money gaan ze even uit de rol gaan. Je kan niet vastgaan wanneer ze veel losgaat. Zo de biggie, dan komt er de champagne. Super blam, dus ik vind het minder erg. Ik heb make-up op mijn shirt, hou je brasa bij jezelf. 22 flessen bij een club over de grens. Het is pas 1:30 en ze vraagt waar is de F. Ik doe een hele domme dansie. Met mijn jongens op vakantie. Ben aan het dansen met de mami. Wine voor je papi. Ik doe een hele domme dansie. Met mijn jongens op vakantie. Ben aan het dansen met de mami. Wine voor je papi. Kom bewegen, doe je dansie. Kom bewegen, doe je dansie. Kom bewegen, doe je dansie. Kom bewegen.
Kijk, dat is... Dat is altijd, dat is op zijn Ja, dat is de kutte zo, ja. Kijk jongens, dat zijn eigenlijk zo dat straatmuzikanten, hè. De legendary RWR Big Band Sensation. En dan een keer gehoord. Want ook, wat denk je, wat het dat noemt met Ibiza? Ja, op Ibiza hebben ze natuurlijk over de boulevard. En dan staan er een straatmuzikanten uit Limburg, want ja, die zitten helemaal aan de grond. Ja, precies. Met de veur in het water, hè Bart. Zodat nemen ze ruik. Oh. Dat is toch een beetje pizza. Soms moet ze een hintje geven. Ah goed. Jamaica, maar... Zit in de buurt. Het is zo'n strand. Zonzeestrand. Het weer is op. Gaat er twee. Nee, maar dat uurtje grillen, hoe komt dat nu van hoe? Gewoon voor hoe het gaat doen? Oh, nee, het is met Bas, het begon gewoon puur voor het eten. Ja, dat klopt. Ik moet gewoon een keer uit buiten rijden. Oh, maar doe best... Zo met 3 man, Kai, ik en Bas zijn alle 3 nog goed te delen. Zie zou de 2 man hebben we moeten brengen? Eén. Wat ene? Ja. Voor 200 man? Nog meer. Dat is voor die mans. Nog iets? Daar had hij al, is er ook gaan eten. Ja, dat is even nog een puntje, maar even niet zo pakken, want dat hebben we niet afgesproken. We zouden 2 man hebben echt wel om het toe te brengen. Ah nee, je zit hier aan het te lopen, ik zit hem daar aan. Hé Remco, ik doe het hier wel af. Nou, ik zag je altijd hier eraan. Ik denk, oh, een beetje. Ja, maar weet je zo het is? Ja, dit is het toch niet met 2 man Als je eigenlijk. het dan nu met Jan Meu, gisteren is dan een keer bingo geweest. Zijn jullie de tafels anders je zat en ik heb getekend. Dus ja. Ja, we al even doen wat Ja, aan. precies. Ja, dat is... Maar laten maar even. Het is een beetje klooien zo. Och ja, wat wil ze nog meer op? Zet het over niet mee. Ik vind het heerlijk. Ik vond het leuk, ja, peuk de bier op een livestream. Je hebt pilsjes, je hebt lekker de bier. Precies. Oh ja, dat is nog een stuk uit Pilsje, maar daar gaan we even Oh, rijden. dat is op. Ik ga de laatste corona gepakt. Oh, dat klopt. Of dat is nou, dat is niet goed. Zo, dan gaan we even proeven wat ik gemaakt heb. Gewoon spelen nou. Ik heb er niks gedaan. Heerlijk. Het is het schoonste wat is. Niks zo, dat kan met me. Ben ik goed in. Ja, het is allemaal de boel, ik zou je zoeken. Ja. Geluk heb je ook wel nog. Ja. Zo zou ik knolsuiderij niet bedacht hebben. Mocht ik het bestek bewaren. Ja, maar dat is echt...
bellen ik. Oh, allemaal op. Dus dit is vandaag de eerste keer. 6 weken lang elke dag. Ik heb daar met een kiekje genomen die de veulen gezet. Er staan een paar jongens. Ja, ik weet niet of je altijd iets voor hebt centjes doen, maar het moet wel iets. Het moet zo vaak hier elke dag kilometers van lust doen. Ja, direct genoeg. Dan moest je nog gaan doen. En dan nog eens. Again. Dus ik ben even een kikker. En ik voel gewoon van. Ik zit even leuk aan te nemen van een beetje. En we beginnen allemaal dit soort dingetjes langzaam. Ik lust er nog een pilsje. Allemaal leuke lief. Alleen dat is Net al zo moet worden kunnen laten maken. Heel veel zijn afgevallen. Goed versterkt in mijn menu. Ja. Ja, dat is redelijk aan de baan gekomen, denk ik. Kom op. Oh, nee. Zelfs zijn ze normaal niet aan. Ik zit thuis toe hap en dat is ook. Die 100 keer vraagt hij hier. Gisteren hoor in Düsseldorf. Dus wanneer er een terras aan. Oh, één grote neem. Dan moest ik toch naar binnen. Dan zeg ik, ja, ik heb een kapje vergeten. Wat ik gedaan. Morgen nog een keer. Maar alleen maar te doen. Ja, ja, kent het. Nee, we hadden toegaven nog, hè. Kom op. Ik heb toch een pleintje werk zo net, hé. Morgen. Wat is zin onderweg? Zo weg. Zo. Kiekje. Oh. Bartje Storkje. De geiter. De geiter. De legendary RBR Big Band Sensation. Band uit Heerlen. Over het podium. Ze verrekken het om voor een microfoon te zingen. Maar dat maken ze allemaal gaan niet doen. Ik ga even... op. Ginder gaat fluiten. Eens even kijken. Boemen. Je kent het al zien op de camera. Het beeld is normaal al goed gevuld, hè. Maar gewoon even kijken. Het voor beeld. Oh, de shed op standby volgens mij.
Zwaar de weg aan de linkerkant. Een zwart beeld. Hupfer. Gewoon eens even kijken. Remco, ga eens even kijken of het is. Ja, Het is altijd leuk als iemand van de techniek meeting hebt. dat is chic, hè. Ja, Remco is altijd van de techniek. Hè. Dus ik kom niet, wietje nog. Of deed er helemaal niks? Ik ken van Mattie al dadelijk gaan bellen. Leeg batterie. Hoor. Leeg batterie. Ik denk dat zou ik even de VIP-tent misschien weer aan moest duwen. Ja, moest even opstarten. Dat is in de plipsa. Dat is tiethuidig. Ah, is dat toch... Jongens, ik heb hier neven mij staan onze gastpresentator voor vandaag. Thij Bokken, mag ik een applausje voor Thij? Toch 3 man nog. Veel rust mee, dank je. Chic, hè? Ja, welkom in de show, Thij. Waarom is er geen beeld van de muziek? Ja, nu alweer. We gaan zo meteen weer met de volgende artiest. Maar je zit natuurlijk vandaag niet voor niks hier gekomen. Niet alleen om te eten en te drinken. We hebben ook prijzen. Ja. Prijzen. Mensen, prijzen. En ik hoop dadelijk, ja, in ieder geval via onze PC, in ieder geval kijken welk nummer op welke naam gaat vallen. Hè. Dat wordt in ieder geval wel de bedoeling, hè. Ja, Ik zeker. heb hier een mooie PC van Remco voor me staan, dus... Ja, dan hebben we een officieel heb je notaris pas goedgekeurd tombola-programma heb we opgestart. ik zie hem lopen, joh. Zullen we hem lopen? Ja, ik zie hem inderdaad lopen, dus we gaan beginnen met prijzen, mensen. Ja, we Prijzen. hebben Nou, de eerste prijs die je hebt om uit te geven, ja. ja. Och, dat is nog wel een blauw scherm. Dat ik kan inderdaad- niet goed zijn. Dat is altijd leuk, zoals het genoeg wil om even een gastpresentator te zijn. Ja. Geen prijzen moest doen en vervolgens krijg je een blauw scherm. Remco van de techniek worden, hè. Oh nee, die kunnen we weer hebben. Daar is er weer. Ja. En een tv is al beroerd, hij heeft er echt geen zin in. Maar me ook graag geen kloot aan hoed eigenlijk. We hebben hier een keukenshort, ja een barbecue short moet ik zeggen. Een echt origineel Urke grillen short. Een echte, hè. Ja, ja. Dus ik ben benieuwd. Ja. Hey, we hebben een nummer hier. Wacht even, Thij. Ze horen dich niet, zeggen ze. Oh, sorry. Dat is de eerste keer dat ze dich niet horen. Jo, eigenlijk wel. En Ik ik kan stond me al eigenlijk redelijk niet voorstellen. stond al redelijk kort voor de microfoon. Dus zou eigenlijk wel moeten kennen. Ja. Jongens, wat je me nu al? Niet dat het nu zo belangrijk is, wat ik zeg, maar Nee, precies. het We is in hebben ieder geval wel dus te verstaan. een barbecue short heb voor hier in de aanbieding. Nou, laat dat ding eens even lopen. Hij Thij. gaat weer. Hij is in ieder geval niet meer blauw. Dus dat veel meer met. Oh, Hey! hij is gevallen. Ja. Nummer 367. Nou, we gaan even kijken in het systeem. Kijk tegen zijn stuur hem niet door, hè. Ja. Inclusief naam. Hans Korsten, het short gewoon, waar voor Hans Korsten zitten. Even kijken. Is Hansie? Ja, daarachter. Oh, dat is er hebben we achter. ook. Ja, luchtjes. Trouwe kijker, dus wel chic dat de prijs op Hans is gevallen. Wat wil ze ermee aan? En de 4 zaterdag middag Fantastisch. zit ze even een uurtje te grillen. Inclusief het lekkerste nasje. Ik moet zeggen, het is gezellig, jongens. Het ziet er in ieder geval heel gezellig uit op het terras. En dan wil ze me gewoon nog een echte dikke prijs, man. Een echte dikke prijs. Ja, nee. Het is wel zo, hè. Als ze wensen hebben, dan moet hem wel aandoen, hè. Hij moet hem wel aandoen, hè. Dus niet weglopen, even live hier omhangen, hè. Even omhangen. Jawel, want kijk dat iedereen wel kan zien wat ze gewonnen hebben, zeg. Want prijzen, mensen, prijzen. Ja, fantastisch. Ja, we geven hem die dadelijk ombenje, maar omgeter, vind ik wel. Chic, hè? Ja, dit is wel een chique, dus de mogste er nog of die leuk vandaag wordt, Erwin. Ja. Of Tian, of kan misschien nog later weer. Kijk, Hans zei dat wel eens aangeboden dat we bij hem toe kosten komen grillen. Gewoon verzekeren ook Kijk, in de jongens. Hans. Kijk. Jongens, geef hem een applaus, hè. Eerste prijs, hè. Eén van de eerste prijzen, Urke Grillen, is short. Als er maar niet achterkruip. Precies. Nee, we hebben ook nog wel wc-papier in de aanbieding dadelijk. Als Frank Martens komt. Roel niks wil ook wc-papier stuggelen en dat doen we omhoog. Maar we hebben natuurlijk boete dat ze een beetje kunnen co-presenteren vandaag, Thij. Ja, Loesel, ik denk zo, vorige week gekeken, hè. Dus ineens, nou, als gastpresentator uitgenodigd werden. Zeg maar, dit is het programma, Erwin. Ja, eigenlijk niks, hè. Het gaat doet de losse pols. Precies. En dat zien we hier vandaag ook wel weer terug, hè. Ik bedoel, wat hier allemaal zit. Ja, chic, jongens. En dank voor het uitnodiging nog. Graag gedaan. Dus, verzinnen vandaag op zaterdagmiddag hier bij het Urke Grillen aan de Meulen in Beek. En, nog wat we leuks van maken, hè. Ja, zeker. Gewoon de lui toes op Facebook en Instagram kennen ze gewoon die foto's posten. Als we dadelijk het charme weer aan de gang krijgen, dan kan je gewoon rustig metkijken. En ja, goed, Thij. Niet alleen voor te presenteren bij maar ik zou zeggen, gooi een lekker pleitje aan. Tot we echt gezellige muziek hebben. En dan gaan we dadelijk weer met de volgende artiest. Ik ga hem hier klaarstaan Ja. en dan zie je genend gastpresentatie aan de Meulen. Hoe de agenda, ja. Och, dan moesten we nog even Ja, dan moesten opschieten. we Ja, even ja. opstarten, hè. Doe het, Gert. Jongens, wat een beetje zonnige muziek bij hier.
Stukje banana. Please on the track. Request me banana. Me a the girl them banana farmer. Do all of them a request me banana.